zingen door een rietje in een fles gevuld met water. Nou, bij Hertus Maaschalm en Herte, het dameskoor, dat zorgde dat deze week voor nogal wat hilariteit. Het maakte onderdeel uit van een speciale workshop. Uiteindelijk heeft het allemaal met zingen te maken, maar het leek net alsof het iets totaal vreemds is. Het zijn allemaal oefeningen die het zingen moeten bevorderen en vooral het ontspannen zingen en het plezier in het zingen. En we hebben onder andere de Lax Fox manier hebben we, toegepast. Dus dat is het blazen, het zingen in een rietje, in water. En dat geeft natuurlijk ook wel allerlei hilariteit. Maar het is een massage voor de stem om het een en ander goed te laten klinken. Dan blijf ik er blij. En dan gaan we terug. Maar niet helemaal tot op de bodem. Door Neve hebben we ook een paar oefeningen uit de Alexander-methode. Het staan, het balanceren op twee benen. En het staan met de handen op de stoel en door die zingen. Dat is een manier om te ontspannen, om de klank op een heel andere manier te ervaren. En die dames in Herten die doen dat heel goed. We hopen dat ze niet allemaal op het terras zitten en die oefeningen gaan doen straks met het rietje. Nee, dat hoop ik ook niet. Hè. En dan, want ik zag, dat was wel heel grappig. Een van de dames die had ze ook bubbelwater bij zich. Hè. Dus spa rood. Die had het heel letterlijk opgevat. We vieren dit jaar ons 60-jarig jubileum. En we doen dat afsluiten met een concert. En daarvoor zijn we ons dus aan het opwarmen om de stem zo goed mogelijk te krijgen. Dus, die dus het zingen, kunt ze hier dus in voordeel mee doen? Je kunt ze in voordeel mee doen. Het is eigenlijk een soort warming up en een soort cooling down. Hè? Dus daardoor, de stem die is dan eigenlijk sneller bereid om te kunnen zingen. En dat is wel een heel aangenaam gevoel. Het is een heel eigenaardig gevoel, maar het kent geen koord. En de lui ervaren het, nog een tientje, zeggen ze, hey, het werkt echt. Dat moesten we wel heel even hebben gedaan, ja. Wat is ook verder opgevallen aan het koor hier in Herten? Nou, dit zijn allemaal heel erg enthousiaste dames. Ze repeteren heel goed, merk ik. En dan merk ik ook dat ze zuiver zingen. Ze zijn heel erg enthousiast en heel erg gedreven. Ja, het is heel plezierig om met zo'n groep te mogen werken. Ja. We hebben op het ogenblik 32 actieve leden. Die zijn wel heel standvastig, moet ik zeggen. Maar jonge aanwas, die kriegen we helaas niet. Dus, ja. De vergrijzing een klein beetje toegeslagen bij het koor, toch? De vergrijzing is denk ik bij alle koren wel een probleem. Dus ik weet dat er meerdere koren dan met zijn. En er zijn ook heel veel koren, dus ja. Maar deze dames komen nog heel graag. En we proberen ze ook door allerlei activiteiten zoals dit om ze te pushen om ook te komen. Gewoon dus, voetballers op trainingskamp, dit is voor ook een beetje trainingskamp, toch? Dit is voor ons een trainingskamp, ja, ja. Wanneer is het concert? 19 november, zondagmiddag om 14:00 hier in zaal Café de Jure.